heel veel herinneringsbehoeften. Nou, mijn moeder die wil ook graag, die zal naar de Mullo vroeger. Die was toen net opgericht. Ja, hoe was het toch? Met haar mem binnen is. In het Lietse Hoes. In de Stellingwerven. Want het ging niet door. Want er was een vrouw in Oldenbekoop, een oude vrouw, en die wou graag een meisje hebben die op haar passen kon. Net zo oud als mij, zeg maar, en dan een jong meisje erbij. En daar werd ze naartoe gestuurd. Ze ging niet naar de Mullo. En daar had ze altijd spijt van had. Ja, mijn moeder was van de plantage. Of volle zuidelijke. Ik kon niet verder leren, want mijn moeder kon dat niet betalen. Op die krappe stille kamer. Ja. Ik was klein en ik ging ook werken. Ja. Met uitzicht op de bergen. Toen ik klein was, ging ik werken bij mensen thuis schoonmaken. Ah ja. Ja. Zei het wat? Zei het wat? Ik verdiende niet heel veel, maar mijn moeder kreeg dat geld en kon ze daarmee wat doen. Zei het wat? Hoe hakkonsen? Mijn moeder had geen geld om zoveel kinderen te laten leren. Ja. Snap je wel? De jongens hadden meer een kans dan wij. Ja. Hoe dat lok dat ze vinden zil. Ik wilde wel onderwijzeres worden, maar Hoe dat gilt dat durf wat opdracht worden moet. ik wilde ook graag wat verdienen. Hoe de roemte. En daarom ben ik dus niet naar die pedagogische academie gegaan. Die ze haarzelf. Dat dicht je doet. Nou ja. Veel geluk had dat mijn man wel met. Want we konden goed opschieten. Ja? Dus ja, vind ik wel. Ja. Ja, en het is niet zo leuk dat ik hem kwijt ben hoor. Het is al 3 jaar geleden straks. Er is niks aan alleen. Of niks aan. Ja, dat moet wel. En ik kan het nu nog. Dat is mijn geluk. Vanzelfs kust zitten. Wat is een koers eigenlijk? En wat is lok? Pas volle letter. Als ze zelf achterom begint te zien, zullen ze het begrijpen. Verwachting. Die het op de een of andere manier een paard voor had. Op het laatst heb ik SD gedaan, maar ik werd ziek. Ik heb wel geschilderd. Ik ben heel erg trots. En iedereen die mijn werk ziet, die vindt het heel mooi. Als dat, wat we verwachten, op een of andere manier een plak in vinden heeft. Als dat, wat we verwachten, op een of andere manier een weg vinden heeft. Verwachting. Die het op de een of andere manier een paard voor had.